En wat had je voelen hoe de orde hou? Nou, ik kan dus, als ik naar de orde hou daarin en ik klik erop, dan krijg ik een oorzichtje van wat van de geschiedenis van de orde hou en waar men makken had, waar men scheef zit. En dus dat is van al die verschillende locaties, ik wat verschillende dingen leren. En waarom zoekt u zulke informatie weten willen als gamer? Ja, maar dat omschrouwen in eerste instantie, dan had ze het nodig om die punten te krijgen. Dus je bent lang stiekem dus aan het leren van wat zijn deze concepten nou. Maar dat kan bijvoorbeeld leuk zijn als je hier als toerist deelkomt of als meer hoe jou te weten moest komen. Maar die game, lijkt het een beetje op Pokémon? Ja, dus, een groot deel inspiratie is daar wel uitkwam. Van Pokémon rist extra de stad heen. Alleen als je een keer die Pokémon beestjes vong had, toch net zo volle mij. Dus we hadden verkozen om daar nog een spultje met worden onverste te zetten. We hadden zelf ook een hele berg lol mee gehad om dit zin ook wel te spelen. Dus het is hartstikke leuk om te doen.